Zingt u vaak? Ja, ik vind het heerlijk om te zingen. Ja? Ik zong al vanaf mijn 4 jaar al. Dan zong ik bij de Volendammers. Die kwamen in Amsterdam met hele wijde broeken. En dan mocht ik op de boemketel zingen. En dan zong ik, maar kipje, wat heb je gedaan? Je bent aan de stal van ons hitje gegaan. En ik hoorde je kakelen en keek door de spleet. En zo verder, hè. Weet je dat ik zo vaak naar je verlang? Weet je, de dagen duren dan zo lang. Zoals gisteravond, toen was ik zo blij. We zouden toch samen gaan eten. Maar hoe ik ook wachtte, de tijd ging voorbij. Had jij onze afspraak vergeten? Bent u echt al 80 jaar? Ja, ik ben echt al 80. Ik ben van 1633. Dus ja, minder kan ik het niet maken. En meedoen, hè, met oefeningen en zo, natuurlijk. Oh, je doet vaak oefeningen? Ja, jawel. Met Olga. Olga commandeur, weet je, zo en zo en zo. En maar ronddraaien, zo en oh. Leuk, toch? La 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 la. La, en Eunsje Melody, die zingen ook altijd. Oh, my love, my darling, I've hungered for your touch a long, lonely time. Wat gebeurt er met u als u zingt? Ja, dan komt er iets over me. Dan kan ik alles eruit gooien. En dan ben ik heel blij natuurlijk. Want ja, zingen is toch eigenlijk wel een van de... Ja, en muziek natuurlijk ook. De mooiste dingen die er zijn. Ik had zangeres al willen worden, hè? Ja. Ja, ja, ja. En toneelspeelster, hè? Lekker gek doen. Heerlijk. En waarom is dat niet gelukt? Nou, ik wilde toch eigenlijk wel graag trouwen. En kinderen krijgen. Oh. Want dat zijn ook wel zangeressen. Die hebben ook geen man of een vriend. En dan worden ze ouder en ouder en dan zijn ze toch alleen. En dus ik ben heel blij dat ik 3 kinderen heb. Mag je wel weten. Het regent, de pan, daar wordt het nat. Er kwamen 2 soldaatjes aan, die vielen op een gat. Weet je dat ik je altijd mis? Dat er voor mij geen ander is. Waarom zingt u nou juist dit liedje? Nou, dat komt omdat bijna 2 jaar geleden is mijn man overleden. En dan is dat eigenlijk een heel mooi liedje dat ik dat voor hem zing. 8 december 2011 is hij overleden. Oh. Hij is heel lang ziek geweest dus. Ik heb heel lang voor hem gezorgd, 13 jaar lang dus. Zo? En nu, ja. Wat had uw man dan? Ja, ook kanker. Wat vond uw man ervan als u zong? Ja, dit vond hij mooi. Hij zei niet zoveel, maar hij glunderde wel altijd. Hij was niet zo spraakzaam, maar hij vond het toch wel mooi. Ja? Ja. Hij was niet zo spraakzaam? Nee. Nee, gewoon een rustige man. En ik ben natuurlijk druk, dus dat combineert mooi bij elkaar. Combineer de. Weet je dat ik zo vaak naar je verlang? Omdat ik van je hou. Weet je toch weer je vrouw? Dank u, dank u. Heel veel succes zondag. Ja, dank u, dank u. Ik ben helemaal blij. In de moed.